Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct here. That water is toch essentieel. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense. Ai, maar me wani sim zevi. Me mooi me veel hem zevi. Oké, dankjewel. Ai, maar nou me je mi zevi is een probleem. Ja, 1, 2, sound check. Ja? Nou, toch mina je mi zevi. Vadan. Me wan je mi zevi. Je mi ape. Ja? Je mi ape. Nou, dat ik hem dat hij toch, dat zei je voor zich. Dat ik ook vanuit dat je die zie boko, maar ook wel aan boko zijn. Ah, toch? Hallo, je boeia me. Ja, oké, mooi zo. So, we balalas mawanto mo wa mooi sujodi tapu na voor de walk of 3 september 2020. Me hoop alasani goyubung en alasani e waka mooi eke famu waka. Tiyo dene baka basi ya bali baka. Kita kanga bagili. Tapa FM. En hoe dit op 99.7. Natuurlijk hoe dit ook doet op buku. We bali des maar op buku a mooi zit odi. En we hoop alasani go boom anga lasama. Vade kaeng ook toe deze maar je volg hoe een herhaling a tv. U bali de ook toe a les peki odi. Tapu na mooi voor de woko ya. Een zonnige voor de woko. Ja. Dus als dat niet mooi, als dat niet sweetie, dan denk ik dat ik alles aan dit heb en pezi. Kinta kan bagili natuurlijk, wie abi verschillende sandi, wie wani paatje ngayu. Griga even kwam even, want eigenlijk, of toch, Mika doe dat later. Ja. Goed, Ujani kita kan bagi en natuurlijk wabi want to aantal san die we wani paatje ngayu, die we wani bespreek. En dat die wat doen sowieso tapu na voor de woko ja zo. Dus wie behandel desa ni tidak sawabi. Berikan mir kisi want to laatste zijn ja dan. Mir lukude even. Dire natuurlijk mi wani meke iye vernon voor onderwijs abana jongere beurs omdat mi vind dat ja belangrijk sani en mi denk dat ja bon voor o deel dat hij ook toe een programma aan you. Tapu a voor de woko ja zo. Ook toe mi wani meke jena minister voor transport, communicatie en toerisme. Die taki SD tijdens na COVID persconferentie. Pe agi pikisomo uitleg aba onvara de anga sam voor de bus, want een vraag die altijd ik kon terug voor je onder de bus op bigirij, van de bus rij natuurlijk gieding, ja gemeenschap dat die belangrijk, maar daarnaast ook toe de bus man zevi wani begrijpen aan de, maar want een mooie vraag die bij de minister ook toe, usap dat je de agande ting, allow na zo, ubegwa buiten de stad, de jonku wabe organiseerde verschillende tripjes.
Ook toe bedrijven bij doet dat die, familie bij doet dat die ook toe. En natuurlijk, de wansabi even protocol de giding recreatieorde en va ding over de protocollen de uit even aina garden tea we kan je ook toe vakantietijd even ding recreatieorde oppo dat u kan abipiki zo vertier, maar natuurlijk coronaregels, de maatregelen mogen in acht. Dus alles aan de minister vertelt dat je zo'n beetje erover is de hoe meke je dat die ook toe wat ik heb zo aba want als je dan klinken in je gemeenschap aba regeren na zo familie benoemen en zo natuurlijk familieleden jij niet voor kan de personen die vervult nu al belangrijke positie ik kan je president of vicepresident maar wat ik het oli wat ik even over het oli bijvoorbeeld de mataki de man poti afrouw voor zo'n directeur. Weet je, dus, maar tire wat ik zo daarover. Ook toen mi breedje een reactie samen lezen voor na Franse ambassadeur Antoine Joly. Omdat kan de afgelopen dagen niet zozeer, maar altijd zeker dat ik go miti af voorzitterschap en a vicepresidentschap voor Ronnie Brunswijk nu als VP, dan natuurlijk altijd de Mabelobby gebruiken argument van maar ze bouwt buitenland no aan wokwangen en ook toe die Ronnie Brunswijk bouwt VP dat buitenland no wani wokwang au Europa die zie dat je men zo doen. Maar mi breed een reactie voor Antoine Joly en niet de ware tijd die de AD1 artikel verschijnt daarover. Maar natuurlijk, mi betekent dat ik een eerdere uitzending voor mij. Dank je. Luku. Even, wan kone taki. Ano, wani wo kwanga wansama of. Hoe zou je het zeggen? Asama de douansani die. Une les peken wie zijn niet zo te functie ade. Dan. Franse ambassadeur ja. Even met jij in herinnering taki in maart voor Ayalia NCV aan Ronnie Brunswijk toen als voorzitter voor ABOP Begonia bezoek. Na Engona voorzitter voor ABOP op bezoek. En wie weet jij of de programma kaba. En dat bij zijn speel dat bij zo kaba. Taki voor die landen dan een persoon Ronnie Brunswijk vervult een belangrijke positie. Aini akonde zanang. Aini top vakonde. Voor hun is dat zeker voor een beleid, voor een samenwerking. Dat niet de one stap in de weg. Maar later me konato die bakawan. Dan mi bredi een reactie die aan Franse ambassadeur die over a case ja. Nou, niet echt specifiek over dat case, maar aan mijn denk ik, Asani en van Frankrijk is jeng. Easy. Maar trouwens, mi bagel die betegi eerder kabataki. De zijn een probleem, tenminste, de man die bewerpt dat als argument op. En toen al, mi betegi den kaba. Taki, toen Masaron die Brunswijk betekent voorzitter voor ABOP. En wat mogelijkheid, wat ga mogelijkheid, die Frankrijk aan een piki kode toch? Zeker wanneer we praten over Europa. Ja. En ambassadeur Poeboto kwa dat wat taki na akone tampu in haar geheel. Ja, baka a step voor een ambassadeur de. Maar we go dieper erop in. Ook toen mi wani belanga wan kapitein fu Tamaling. Mim luku dati mu luk mi wan belanga wan kapitein fu Tamaling zo meteen. Over de probleem sanyada. Is de natuurlijk menga minister voor NHB taki en wantusan die deze maar bij PQ over hoe jij onder aandacht van minister en mim taki minister gimi aan taki deze maar voor Bosland type a stroomprobleem de dat die ding opaka stroomprobleem voor Bosland die aan ook toe wat een probleem na Sigrong
de bezig gangen en midden kita kame go richting a afrondende fase. Even alles aan binnen die wiki dan den saniaso moet in orde. Dat hij me begrijpt voor een minister voor natuurlijke hulpbronnen dat hij na massa David Abiamofo en bakate de komoto na sigrong dat na se voor wata dat de mamu pu botogwe na se voor bronsweg voor luku awata probleem na shanda. Dus desani elolo safi ik heb outaki na pikiso pasensiu me abiaini en dan me denk ik dat ik desani ogo. Natuurlijk kan hij go zo snel ik even wanneer. Maar safi teati dan me denk ik a regering en me moet ik van minister Sefi Bekoya agi aan taki in de tanga a regering de tanga ook toe voor jij duurzame oplossing de no go na oplossing voor awiki ya wabi elektriciteit dat awiki unabi maar natuurlijk de wangwa een permanente oplossing maar gomikia oplossing de sowieso im zorg ervoor als de regering taki deze mai abi aan elektriciteit en natuurlijk ook toe het dingi wat asa ni na een probleem ook toe en we dan luku deze maar voor perika sefi mi begrijp dat ik a project elolo nationale dat deze man kiesja permanente stroom dus dat is even nou een gegeven die binnen niet al te lange tijd dan de moet leveren naar project de op. Kinta kan bagili 17 minuten na 1 uur en natuurlijk nog steeds kan tang app tapa nummer want dat nummer voor no de inwerken ete aan nummer jube 20 app i kan dan bericht u tapu 8925 148 8925 148 ja en angarati dam denki taki ik kan connecten aan studio maar sowieso later ook toe olukufa u kan solo taki u kan giwan toe sama ruimte eventueel voor bel in ook toe meke mi denk ik aan hem mi kan go na een minister voor TCT allereerst afhankelijk niet weer denk ik beka dai fan voorzien maar mestaki ding de boy no potjen gimete I go messi aan zo'n minister voor TCT na farekaeng Albert Yubitana en minister voor transport, communicatie en toerisme. En amango in tapu vragen voor journalisten is de PD stel vragen aba fa en sang de mudu pilisisi te aigo aba a bussector ja Fadezani Owaka. Kogo alikina minister voor transport, communicatie en toerisme die betaki is de na COVID persconferentie. Die is stellen vragen aba a bussector en ook toe ding recreatieorde. En niet al te lang meer hoeven te praten over protocollen, want die protocollen zijn allemaal af. Ook voor bustransport. Maar het directoraat toerisme is op dit moment bezig met een actieplan voor herstart toerisme sector. Dat houdt dus in dat gesprekken, informatiesessies intensief al gepleegd zijn, maar ook zullen volgen deze week in de loop van deze week. En ik zal het dan concreet benoemen met de orde, ook met de horeca, waarbij wij zeker een aantal punten zullen bespreken en meenemen, zodat we echt ready zijn wanneer we zeggen dat we open gaan. Maar laat me toch even een stapje terug doen. Het open gaan of het openstellen hangt af van natuurlijk de capaciteit van onze volksgezondheid, indien we beschikbaarheid hebben binnen onze gezondheidszorg voor opvang. Maar het actieplan is dus dat we
binnenkort met een communiqué zullen komen vanuit de sector toerisme of voor de sector toerisme. Het overleg vindt al plaats, de informatiesessie, uitwisseling. En dat dus houdt dus in, zijn de protocollen echt duidelijk, zijn ze begrepen en hoe gaan we gezamenlijk zorgen voor handhaving. En dat is voor ons ook het meest essentiële, want we kunnen nu tot morgen roepen dat we protocollen hebben, maar de handhaving, daarna het in acht nemen hiervan, dat is eigenlijk de next step, dat we dit met z'n allen gaan bewaken. Verder zullen wij dus in afstemming met het ministerie van Justitie en Politie, zullen we zeker hulp bijroepen en ten aanzien van de orde zullen wij ook onze mensen het veld insturen om te gaan controleren indien of wanneer we open gaan. En we zullen ook komen met informatie naar de gemeenschap toe. We beseffen en we begrijpen ook dat het droge tijd is. Iedereen zoekt naar een stukje plezier, vertier buiten de stad. Maar er zijn inderdaad aandachtspunten voor ons met betrekking tot de handhaving. Hoe wij dit gezamenlijk gaan aanpakken. Dus vandaar overleg met de sector. Dat is ten aanzien van de recreatieorde. Openbaar vervoer. Ik zal het toch even alvast hier moeten delen. En dat heeft dus te maken met de kostprijscalculatie om te komen tot een tarief. Met name met de PLO, omdat dat de eerste gesprekken zijn geweest. Tarieven zijn vanaf 2011 nooit aangepast. We hebben een tarief gehanteerd vanaf 2011 van 1 SRD 85. Dus u snapt dat na 9 jaar dat dit tarief dus niet meer actueel is. De protocollen geven aan dat op een normale capaciteit van 25 passagiers in een bus, dat die bussen niet meer dan maximaal 10 personen of 10 passagiers mogen vervoeren. U begrijpt dat dus wanneer we overgaan tot het vaststellen van de reële kostprijs en natuurlijk vloeit daaruit het bustarief voort, want ook winstmarge moet erop. Dan praten we al over een tarief, een reëel tarief van 4 SRD en 82 cent voor een stadsrit Paramaribo. En dan praten we over de normale capaciteit van 25 personen. Indien we nemen deze informatie verder mee en bij het vaststellen van het tarief op een capaciteit van 10 personen, dan merken we dus dat we gauw gaan zitten op een tarief van, of komen op een tarief van 8 SRD en 52 cent. We hebben een verantwoordelijkheid als overheid, dus ontslaat u mij van verdere verplichtingen om dieper hierop in te gaan, omdat wij morgen binnen regering het sociaal-maatschappelijke ten aanzien van dit vraagstuk verder moeten gaan bediscussiëren. En ook zondag in breder verband, omdat ook DNA-leden, experts, zich ook zullen uitlaten en over dit tarief, wat zal de impact zijn. En u mag ook weten dat de PLO een zeg maar 2 keiharde standpunten heeft ingenomen. En dat is ook dat ze willen afstappen van subsidies, omdat per kwartaal en teruggerekend naar per maand. En dat is voor COVID, dus daar praat ik over de periode voor maart, werd maandelijks een subsidie van 2,3 miljoen SRD uitgekeerd tot 2,4 miljoen uitgekeerd aan deze organisatie. Indien we verder zouden praten over subsidie en op maandbasis, dan zien we dat we eigenlijk dicht bij de 13,6 miljoen zouden moeten subsidiëren op maandbasis.
Dus nogmaals, dit is in grote lijnen ten aanzien van het openbaar transport, of met name de particuliere lijnbushouders. Dus daar zullen we op de genoemde dagen, zullen er gesprekken, brainstormen, maar ook uitspraken over gedaan moeten worden. Maar ik geef u alvast mee wat 9 jaren lang niet is gecorrigeerd, dat we dus nu ook hiermee moeten gaan dealen, los van het feit dat iedereen wil dat het openbaar vervoer weer herstart wordt. Ik wil ook dan direct meenemen de rol van NVB, want natuurlijk is het Nationaal Vervoersbedrijf, heeft ook een rol, een taak te vervullen. Ook daarmee zijn we in volle voorbereiding om de rol van NVB, want als we praten over tarieven die actueel zullen worden, zal dit bedrijf, dat valt onder TCT, parastataal bedrijf, zal dus ook de routes, of zullen de routes ook geëvalueerd, of die zullen geëvalueerd worden, om de doelgroep die valt onder echt de middenklasse en daar beneden degene die geen vervoer hebben, eigen vervoer hebben en die het meest gebruik maken van nationaal vervoersbedrijf, de staatsbussen zoals we die kennen, dat wij deze doelgroep ook dat wij hiermee met hun portemonnee rekening houden. Dus u snapt, dit is niet alleen een vraagstuk van dan wel nu of open gaan, maar ook hoe komen wij deze doelgroepen ook inderdaad tegemoet, zodat zij veilig hun werkplek kunnen bereiken en dat ze ook weten dat ze daar van een transport gegarandeerd zijn. Dus de start, een concrete datum kan ik op dit moment niet noemen, maar dat is een van de prioriteiten op dit moment om verder goed over te praten. Niet alleen nogmaals de financiële consequenties, maar ook de sociaal-maatschappelijke consequenties. Hoe wij die kunnen elimineren of verminderen. Dus ja, dat is tot zover de stand van zaken met betrekking tot openbaar vervoer. Oké, dat bij de minister Albert Jubitana. Die tanki aba openbaar vervoer. En ataki ook toe ik van BPQ. Aba na de recreatieorde. Wat aan openbaar vervoer betreft. Natuurlijk. Asani no simpel. Aletje van minister taki. Dus los voor aan feit dat je de bus moet rijden. 1. Dat je wang. Kan je dat die even lukwa fasifa azande kan je anobe muliki tumisi. Even stami. Voor taki bijvoorbeeld de je bus iemand neus bedekken moet kan je mama bij hen sanitizer naar bus voor i saniana gelijk. I desinfectant i desinfecteer i ana. Daarmee makkelijk. Of hoe dat je de 2 zitstoelen sama mag sidwa ding of hoe sama is sidwa ding. Is die kan je makkelijk, maar dat probleem je pena a prijs. Om me een bus. En hoe de busman me begrijpt dat je want ze eigenlijk de man wan ala desande zitten en nu wan lazy voor de bigirij. Dus 1 a prijs voor de man a 1,80 of voor men de man beter ke langer met een rijbus. Dat je want die de man wan niet verhoog. Dat men dat je wan busy voor COVID. Dus de man wan niet dat je prijs de moet verhogen, maar om je prijs boeken. Dus dat je minister probeert voor leg uit. Is het dat je normaal is van de man make een calculatie dat bijna de man wan is dan boven de 4 SRD kaba zonder COVID probleem. Aan COVID pe anya bus no man proper bus vol mota ki yo lai chawasa ma anya bus. Ik van minister dat ongeveer na bijna 10 sama yo man chai per rit. Zolang a 10 de sama no saka no man teke wanta sama kwa anya bus. En dan zit je gauw
tegen de 10 SRD aan. Maar ja, die man jotaki bagri, maar ja, die wepa de piki bus no to. Maar een maatschappelijke verantwoording door de regering abi. En dan ga je no man go gewoon van, dat je, ja, no, dat die is mij, pai no, dan, oké, de bus mag tegen 10 SRD. En dan zijn de bus maar even dat je den no, wanneer subsidie voor overheid, maar wat, als subsidie zijn je wel idee, dan de kisimoni, dan de no kisimoni. Maar de overheid moet vinden een antwoord op alle dingen pisitolia. Je begrijpt? Daarom ik aan je duur piki zo lang. Alles maar etaki dat je luku van de piki busserij oké sco to treed op tegen wat toe. De ja mino je al zodanig ding holiday bus maar de mo wat meer zie dit. Meer zie dit toch? Je begrijpt? En ik weet niet, mino denk je dat je een prijs voor 10 SRD? Natuurlijk de busman moet kimi. Maar ik denk dat je toch een maatschappelijke verantwoording ja overheid abi. Dan denk ik dat je luku een prijs maybe ja met subsidie zonder subsidie. Luku is dat moeilijk hè. Moeilijk want denk je dat samen toch een regering. En dan denk je dat samen op die vier. Denk je dat samen de pigi mugasko. Laten we op bijvoorbeeld. Ja, die voor picking kadetje teke bus. Nee, am de 10 SRD, dan 30, 40 SRD. En dat is even want van waar het is het kost 10 SRD. Tere die picking 4 de mugasiko ko dat je teke one bus. En want dat je naar 30 golu go 30 golu ko naar 60 golu. Je begrijpt mino, denk je dat je regering wanya sande. Natuurlijk, je tak busman is spaarbus, maar een ondernemer, maar onderneemt zijn. Van maar ze even die en die en dat. Maar verantwoord doet die regering abi. Dan denk ik dat ik boem voor dit ik bunting. En de los en de vinden we middenweg. Wat middenweg was dan? Man, de ondernemers inderdaad, de man moet maar verdienen. De man ze even abi gezin toe. De man bij de onderdeel voor de bussen. De man pai ook toe ook, man. Begrijp ik best wel. Maar denk ik dat je ongeveer een middenweg ik van minister taki dat is gomiti zonde. De man o taki en de man vindt een mooie duidelijkheid aan niet sanjo do fajo doen. Maar mi breedi taki a regering no lansi puwa in de taki a gemeenschap jape. En a regering abi voor een dusdanig beleid taki deze man in de onderste laag bika de mo meke gebruik van bus toch. Dat die anoko deke wan so toe strop a de neki. Ik begrijp. Maar dat die de man vinden wan boem middenweg. Bika voor 81 gwetja 65 SRD is wel meer dan 100% verhoging toch. Easy. Dus mi breedte dat ik mij luka pisde. En laten we hopen dat snel een oplossing ook kwijt. Ook toen had we voor de recreatieorde. Omdat de corona zijn we echt voor veel aan die normaal per. Want kijk, even dat je ook go zuya blaka water mino denk je dat je janga mondneusbedekking. Is open lucht. Maar toch zo imholi aan afstand. Zie je, want dat die go a plezier ala sama die owan go erop af. Mino kijken in de protocollen van de protocollen is die eventueel eruit. Maar daar komt die maatschappelijke verantwoordelijkheid weer. En mi breedte dat minister dat je lugo teo teke a kans. Ibi san dio teke a kans a risico veel manchaeng. Imabia baka fuchaya risico a gevolg die mogelijk kan ontstaan door een actie die je onderneemt. Want de taki met protocol wie e op de recreatieorde, usap taki te de recreatieorde opo na bussen alasama wanigo, misefio wanigo, we mi pikisa tubuku, go swing, I begrijp.
Of go do en ja maken. Natuurlijk mi wani toe. Maar even goed taki besmetting ko vinden plaats. Ada jika sa de mai taki wabi abaka wabi a zorgsector ke van minister taki au ma vangen op te wat mogelijke uitbraak kan de. Dus a protocol kan mooi. A protocol kan mooi taki na so. Maar mits a go verkeerd. Kunnen we het dragen? Natuurlijk kan alles sama abia money is. Daki watu sama buy piki bat vooral de picking, de pike wasi. Natuurlijk hoe me luku ding. Maar ik weet niet of we het moeten doen taki we go op de recreatieorde. Ik weet niet hoe goed die protocollen zijn hoor. Ik bedoel natuurlijk alle protocol na wie ik en libisa maar na wie moet ik je aboen. Ada je van de maatregel de jou naar holi de maatregel. Daar ik de maatregel no boem, maar die maatregelen zijn goed. Op moment zou wie o holi boem aan de maatregelen dan amu verminderen aan verspreiding ja. Maar even naar holi de maatregel daar ik als zo kali san wedu. Maar allemaal wango swing, allemaal wango chillen. Maar usap taki tewe go chela dan wede waito. Wede wai want wo prop de bus vol. En daar begint, of eigenlijk daar moet die, van ik na per protocol moet beginnen. Bigat er maar begin leiden bus na kijken, umoja. Er maar begin leiden bus na go to. Dat is nou begin je in de bus kaba. Dus mino sabi bijna, fi actie mi bagiri, mi bedoel taki. Kok, let we leave it so. Morion botakin laten we leave it so. Je begrijpt dat? Morion botakin laten we leave it so. Koli dat is precies zo. Ja, is lastig. Maar uno man doet naughty. Uno man doet naughty toch? Mooi want die protocollen kunnen daar zijn. Ja, daarom gimme mitambu baka minister Albert Jubitana tamai taki. De protocollen no probleem. Maar na fao die invulling aan de protocollen. Fao controleer ding. Daar zit en hoe sap taki sana kon die ja sandi de kai controle. Age awan fare kai. Un na bien service even new skin. Un man do controle. Bijna op niets. Hoe maar doe controle. Controle is gewoon zoeken in dit land. Is serieus zoek. Dus voor mij, ik denk dat ik kan de omskepasan natuurlijk de maand de vakantie, de recreatieorde man de maand dat ik bagri maar olanga ude, unever die notus revim draai wabi. Kosten, vaste lasten ook doet, dat begrijp ik best wel. En ik zeg, a COVID-steun ook toe moet go alleen maar ja zo. Want natuurlijk van we taki van me taki let we leave it so. Ook al ben zo maar ondersteunen man. En niet de man vaste lasten en niet de man onderhouden, want die mannen moeten doordraaien toch. Je begrijpt. Dus als aan na wana washatawa, if u taki une opoding, want man van wan dergelijke uitbraak op if u agwaka zo, dan ma ondersteunen man wel. En op een gedegen manier pe, usap taki oké, de man non venestade ben vene maar toch de mama overleef. En dat de a situatie dienen sefi aan baka dat je man kago boeren baka. Weet je. Als ondernemers en je gebied vooral para. Maar natuurlijk heb je ook andere plekken hoor. Bijvoorbeeld de tapes zijn in bepaalde districten die ook toe. Maar bij taki voor Bigipan ook toe na ze voor Nikeri. Maar zo heb je ook andere plekken hoor. Sowieso de man money minder ding. Van de kai ding. De hotel CV ook toe. Ja, toeristen hij go. Ja, bisa maar die egos doa teras en jou aan ding, jou aan dat gaat ook niet zo flink meer.
Je begrijpt. Maar natuurlijk, ik denk dat je om een potje aan bij elkaar en lukt inderdaad van hoe kan vinden een oplossing en een goede middenweg en niet ding toli ja zo. Nog steeds kind ik aan bagi die tapa FM 99.7 hoe de 11 minuten over 1:30. Ik heb bericht me tapu 8925148 8925148. Ik ook een voor onderwijs, want ik begrijp online beursdag Gideon Kuwang. En ik denk dat we onze jongeren goed moeten voorbereiden. Want we denken aan makkelijk zijn. Je lukt je pikin slag, we polo, maar soms pikin sta erbij stil, sawani. Of niet eens dat. Pikin nog sabi sande mogelijkheden. Want voorzie je maakt een keuze voor sani dat je moet sabi sande. Ja, en vaak ook toe genoeg. De ouders zeggen om en voor den kan de naima je hebt de piki eindja meke van keuze de. En de mogelijkheden de diende zeggen aan. Dan denk ik dat je boem voor is sabi voor de piki sabi voor je ke ouders zeggen man. Sdoa piki bakataki piki go luku lazy. Ja, teke informatie. Ondi denk je pasa you. Ondi sa di lobby. Zij de meke je kiezen. Ik denk dat je op point na dat je lobby toe oké vi lobby dat je ke ouder moet ondersteunen piki. Maar belangrijk voor hoe sabi sa de mogelijkheden. En je verlengde daarvan, bakat hem daar interview, dan denk ik me ook contact patoli de wan misitaki, de man minister Marie Levens taki wan pilot to kon voor Milo C. Want we hebben aanrichten, maar ik heb miana aminyampu, isabi, mena boekhouden economie maar inom kong. Snel men jij poe. Je begrijpt? Isabi, maar ja, natuurkunde inom kaimi, wiskunde, nee, meer, daar niet visie. Dat is naar de man voor B. De B-rechten man. Ik begrijp. Maar natuurlijk een mogelijkheid voor C-econ. En ik begrijp dat C moet de meer onderdeel voor de talen aan volgens mij ICT houden ten goede. Maar ik ook al Vernon Kershout die taki abana online beurs. En de jongeren we internet dat we abi wa uno man taki we abi MB we abi MB is de la voor alla sani we TikTok e do alla sani. Maak gebruik van gelegenheid voor go online en luku de mogelijkheden. Sdong denki boom luku alla sani mooi voorzien make een keuze. En dat is go eerste tweede jali dat je taki no na yambe wan koku de na sanden be wan tong terwijl ino luku informatie boene make de soto zijn ja mino missie de me chaiden kon giu omdat de jonku wai luku tu maar ook toe ik ouder me sabi de sani omdat dat je moet ondersteunen piki je moet takken aan piki je moet fifi en movu van genoeg de jongeren agege de na sabi fa fu meke wan keuze terem go do den kwai fu den de sabi fa fu do de kwai maar terem meke keuze im tampa den se imu ye pide maar isefi mu sabi a passi sabi daarom ik we chai de zijn kongi de ma be chai ni gongo saboto maar toch een redactie vinden dat ik no bagri ja voor chai die si baka omdat dat belangrijk vaak genoeg we je voor de keuze mogelijkheden die de pikina sabi zo zijn ja na jana ide maar te ja sabi asandage ik asan no de ook toe maar wie even net aki voor ondersteun de jongeren voor wie dan a bon voor chai de informatie daarom ik me ook go aliki Kershout Vernon pe amantaki in een gesprek aan Feraldo Akonsi en amantaki abana online jongerenbeurs normaliter de mabe lobby holie volgens mij kaka anakaka ervare kain oud flamboyant park no de mai kain de mai kain pes de man go simpa king ya pes in man mi no gwencha nyua eigenlijk a lobby no lobby a nyua sana ne mo ke flamboyant park. Ja, dus dat bij de picking de bij Holly en de picking bij komen uit de verschillende districten, weet je. Ik kom voor Luku. Tawa bij gebruiken gewoon een keer uitje. We gaan het ja vegen, ja la sabe kon doen. Maar deze dingen zijn wel goed voor doe, voor sabi, de mogelijkheden die de, zodat hij kan maken een goede keuze aan je studie. Ik ook aliki Vernon Kershout die taki aan Feraldo
akonsi aini wang gesprek. Abina alleen no meneer Kershout en Fernand Kershout en na wan voeding takimang te aigo aba na jongere informatiebeurs. Meneer Kershout, faigo na ngayon. Me me ken hebu, Fafio? Aigo rustig. Meneer Kershout, intussen de in een periode PWR ma etak abra na jongere informatiebeurs. So, sa ikan tegen mi moro abra na beurs die. Oké. Eigenlijk een jongereninformatiebeurs nou een bekend activiteit voor Stichting Jongerenwelzijn. Nou een activiteit zijn eigenlijk weer alle 2 jaar. Laatste wat we horen in 2018 in KKF. En een beurs dat die na bijna 10.000 maar bezoek aan beurs dat die. Maar vanwege de COVID-situatie, de toemsie volgens mij nog kan komen kanderen, dat we Stichting Jongerenwelzijn tik een besluit voor een beurs dit jaar online. En dat betekent dus dat de jongeren, maar ook de ouders, zouden informatie hebben over bepaalde opleiding, maar ook over bepaalde instanties, dat is de speciaal die jongeren, dat de moest bezoeken aan Facebook-page voor Stichting Jongerenwelzijn en dat op page voor UNO, op link, informatielink voor allerlei instanties die worden bezig naar jongeren. Oké. Na organisatie die zie al lang bestaan. Als Stichting Jongerenwelzijn richt op in 1994 en wat de morgen eigenlijk belangrijke activiteit voor ons naar jongereninformatiebeurs is. Maar morgen die activiteit voor Stichting Jongerenwelzijn. De Stichting Jongerenwelzijn. Vanaf het ding hoe start naar jongereninformatiebeurs? Vanaf 2001 en ik van weet dat ik we horen alle 2 jaar. Dat ook alle 2 jaar we horen wat biggie beurs die Paramaribo. En tussenin dat we zoeken voor naar een district. En dat maakt in het verleden, we horen een mini-beurs toe in Brokopondo, we horen vorig jaar we bij de Keri. Maar van een beurs die is voor dit jaar die online, dat eigenlijk ook kan bereiken jongeren in Geerstrana. Maar nou een online beurs. Oké. Sana het doel eigenlijk bij elkaar beurs die zie? Oké. Het doel natuurlijk, onze stichting, onze mening dat de jongeren plannen carrière, dat de moest op nog veel informatie abra, sana de studiemogelijkheden in Suriname, zo training die man volgt, zo opleiding die in Suriname, sana de vakken zijn ook gestapt de opleiding, om in pipe vervolg zo'n opleiding, en dat maakt ook belangrijk dat in zo'n beurs, u kan betrekken alle de organen die worden bezig naar deze missie, zodat jongeren kan kiezen uit de juiste informatie, zodat de sap van de kan make besluit voor kan op een boom carrière in de samenleving. Oké, dat is duidelijk. Maar na beurs die zie, ayari die is de online itaki en ook vanwege de COVID-situatie. En na zo via Facebook denk aan volg na beurs die zie. Ja, dus wat je moet doen, je gaat op een Facebook page voor Stichting Jongerenwelzijn. En vanaf maandag dit jaar, 31 augustus, alle die we put informatie link voor bepaalde orga. Dat je kan klikken op een link dat je kiest aan informatie. Zo op ADEC, op wallo HBO opleiding, maar ook wallo tra instantie, dat je die aan informatie die ziet. Maar dat doe ook toe, alle die bepaalde organisatie op een live sessie via Facebook. Omdat, hoe zou dat jongeren die lopen lezen echt, dus zo lezen de one span dan de kan takkie de kan stelvraag. Dus dat met alle die tussen 12 euro bakken en 6 euro. Verschillende organisaties op een live sessie. Ook toe via een Facebook pagina voor UNO. Dat de jongeren kan login. Dat de stel dus maar vraag. Abra de verschillende opleiding. Oké, dus alle die vanaf 12 euro kom je 6 euro bakken naar verschillende instanties. En de instantie naar verschillende opleidingen scoren. Zijn ego live, hoe je informatie omtrent dat scoren? Ja, precies. Kom je een voorbeeld. Is er bijvoorbeeld hoe bij een vertegenwoordiger voor bureau onderwijsinformatie, dat nou een afdeling voor ministerie voor onderwijs. En een vertegenwoordiger dat die eigenlijk in tap algemene vragen voor alle jongeren die eigenlijk om onderwijs in Suriname. Maar is dit hoe bij een live sessie ook toe voor ons maar voor EMEO, hoe bij een live sessie voor ons maar voor AHKCO. En dat de jongeren kan stellen de vraag, zodat deze maar kan die pikkie op de vraag die ziet.
En in de komende dagen kan de abas-schema naar je visie. Kan je vanaf woensdag, donderdag naar vrijdag soort instantie ook op live. Sowieso alle die u op ons maar voor bureau onderwijsinformatie, want ik van bij taxonet, afvertegenwoordiger dat kan go in tap allerlei vragen voor de jongwang. Dus alle die u op ons sessie voor bureau onderwijsinformatie, we op ook een live sessie voor COFAP, we op een live sessie voor Stichting Smart en alle die we posten op de Facebook page een programma voor de verschillende live sessies, zodat de jongwang en dat we make melding toe, zodat de jongwang kan login, hoe kan doen mee naar de live sessie. Oké. De live sessie voor kan lukken achteraf het op een Facebook page voor no? Zeker. Dat is de bedoeling, omdat dat kan gebeuren en dat make mee toe de DDSA, dat bepaalde jongeren ik geven aan dat de mis een live sessie. Een video de het op een Facebook page en dat ik kan lukken baka soort informatie die de DDSA. Oké. Mooi, dus maar even kort jongen wangi abi actie tap een live sessie sang sagba en tap dat die nog maar reageer moro. Pada kan de actie kona visie. Oké, dat zou kan doen, de kan pot een comment onder een video bij dezelfde vraag en dat Unulik Stichting de DDSA dat we inventariseren alle de vragen dat we zenden naar een instantie, zodat via een Facebook page ook kan pikken de jongeren die op de actievoeding. Oké. Mooi. Hoe jere dat hij dus na jongereninformatiebeurs voor Ayari die is naar online AD. Dus districten naar verwachte stichting Lasaning even. Stichting Jongerenwelzijn. Stichting Jongerenwelzijn. Ja. Dus wat Ayari die is. Sowieso dit jaar uno mangona wan district. Eigenlijk ook toe vanwege de COVID situatie. En in elk geval u hoopt dat de jongeren in het district op internet, op Facebook, make gebruik voor gelegenheid die voor doen naar een online beurs. Oké. Bon, kan de wang kari of wang boskopu de etegi de jonge wang de eigen omtrent naar jongereninformatiebeurs. Oké, mijn boodschap is dat de jongen moet met gebruik voor een gelegenheid die is we gideng vanwege COVID. Maar hoor een beetje beurs petumsi voor mij ik kom aan Kandra en dat me wil de jongeren zijn tak horen beurs online. Op de live sessie aladi, met de jongeren met gebruik voor een gelegenheid die is. De DDC walopchin kies de uitslag en usaptak des do nanga walo vraag soort mogelijkheden voor stukamoro vara maar ook to de kinsa no haling is do nanga walo vraag soort mogelijkheden abi mi wan roep de op voor bezoek aan stichting aan Facebook page Stichting Jongerenwelzijn dat is die aladi de informatielink voor de instantie en dan de kan klikken op de link dat die voor kona informatie of de moest volgen de live sessie tussen 12 uur bakan nanga 6 uur voor kan stelvraag. Oké, dat bij de Massa Vernon Kershout en Agi uitleg. En natuurlijk, Miseviwan roept de jongeren op voor meer gebruik voor een gelegenheid. We zien van corona zijn de, maar toch de informatie ik kwa jou. En op een wijze die bijna boemvoer voor wie. No man taki uno ye uno sabi natuurlijk ja bide sama kandidat die hij beschik aba internet. Sorry. Eigenlijk ja Misha vraagt de want jode eerlijk ja bi sama die hij beschik aba internet toch. Dus het zou goed zijn dat als stichting bedoelwasan ook tot tv. Ik weet niet. We zien eigenlijk niet samenwerken aan STV's kan ja stichting harmonie of zang weet je. Dat bepaalde informatie, zeker vanuit het bureau onderwijs, weet ik veel van de kan dat dat bepaalde algemene informatie. Natuurlijk, psycho, instellingen, de opleidingen op zich. Abiofi, voor de CV, met gebruik los voor online dat de douane ook doet op tv. Ik weet niet, ik zeg maar wat voor mijn bereik de piki, maar ja, goed. Ik denk dat zeker een kan deel
informatie moet man bereik. Want voor den natuurlijk dat op internet. En daarom ik weer roep den op voor ik goed gebruik voor internet. Niet alleen voor lafusani voor goluku voor de kai de populaire biade. Kijk je me. Waar ik kijk de ja, oliebasan. Dus maar niet alleen voor doe tasani, maar lukusan ook toe. Doe zani wat betreft je toekomst ook toe. Dat je die juiste informatie hebt. Zo heb je de technische opleiding, de boy, de dames tegenwoordig ook toe. De meisjes ze lobby de technische opleidingen. Voor man doe, voor sabi wat je allemaal moet hebben. Voor kan doen opleiding. Faiwaka mude, isabi. Dus dat is bom. Luku anya verlengde daarvan met akina begin kaba. Of na aankondiging taki. A minister gi aan taki jo dai wan pilot aan a Milo C. Normaal ik vou be sabi da usap taki wabi Milo A, wabi Milo B. Ja. En natuurlijk mi breiti aan a pilot jo dai ja zo. Omdat a minister ja sin sa kwai taki. We moeten meer mogelijkheden bekijken. En aan meer mogelijkheden bekijken. Nomu begin wawan tapu bijna ibo dat op middelbaar niveau of tapu hoger beroepsonderwijsniveau. Aan begin kama tapu VOJ niveau. En aan dat je begin chaya pikje in je richting. En langzamerhand dat pikje go professionaliseren en sevi. Je begrijpt? Ja, pikje kom to wan misabi wan je vrouw bij gimwanto die voor een jong boy lagere school amande. Amanolobi lazy, amanolobi riken sani. Isabi. Maar ja, je vrouw taki wordt teken. Amana eerste beste man die teken ook toe. Maar bijna een tanga, mamu guamilo school namo. Maar het interesseert hem niet. Maar man, heb je mogelijkheid voor guawan VOJ skope amang bigekisi merendeels aba kodaki tekenen aan de sande, art, kunst, weet je. Want tamai teken dan aan de richten den bigisha man kabato. Ja man, na kunst sani amawan do. I begrijp. Maar mogelijkheid dat je mama moet go simpai de geschiedenis en natuuronderwijs die na interessering. I begrijp. Natuurlijk lezen zal altijd als basis zijn. Maar jamai kiezen merendeels de vak die het trekken me aan. Dan chama mo lazy te jama onbelangrijk a lazy de fu amama meke gebruik fu den san jij teken en zo. Dat is dat kan maar doen. En dat is aan minister leg uit. Maar tegenwoordig de man e pompi. En bijna zijn die niet interesseren. Terwijl die andere mogelijkheden er bijna niet zijn. Isabi dus, wij zijn blij aan de aankondiging van minister Taki a pilot te kon. En meer geloof, meer hoop. Ik heb agi aan dat je onderzoek doet voor Sabi. Sana afiri. Sana enthousiasme die de. En bijvoorbeeld ik aan. Die graag wil wani. Godona wang talenrichting, zeg maar. Die graag wil wani go. Aan richting ICT gerelateerd. En dat leeft nu in de gemeenschap. Hè? Dat je libino. Om een voorpikking. Mijn computer hem de goede picking. Ayonko picking no wayali to yali. Maar isabi san voedo aan telefoon ka. Isabi dus die aandacht wordt daar reeds gewekt. En hij interesseert om een pikkie voetang go server tapu a computer, a laptop. En die dingen wekt bepaalde interesse op. Weet je. En als je die mogelijkheid op zo'n jonge leeftijd op VOJ-niveau ik begin triggeren maar mo en interesse jabi, dan denk ik dat we binnen niet al te lange tijd top kader hebben wat ICT betreft in het land. Weet je, dat we niet alleen coachen richting natuurkunde, wiskunde, boekhouden, economie, dan is dat die constant. Weet je, maar dat we meer mogelijkheden aanboren. Dus mi breedte aan een C-richting. Die ding odai a pilot. En natuurlijk, ik geef aan minister die ook toe aan een breder kader voor a doorstromen voor de piki en SD menga sampi beta kya tolide. Awan hi pakket hè, logo we breedi natuurlijk a C-richting maar kon is mooi.
Natuurlijk, het doorstromen van leerlingen is geweldig. Begrijp je me? Maar een maatschappij heeft u moet richten en zodanig dat je niet ter heb je stromen in grote getalen eruit dat de nabi woko. De nabi woko, dus een maatschappij heeft goed afgestemd daarop. Ik begrijp, anataki ala yute komen tot idee kaba siko dat tamaye van wat natuurlijk, maar het moet niet jaren gaan duren. Ik heb je takitase maar janga bachelor diploma om een jaar, 10 jaar, 15 jaar bijna. Even mitaki mi overdrijf piki zo. En maar vinden we ook. Ik begrijp, dat moet er niet zijn. En natuurlijk, de maitaki daar zijn taki eigenlijk onderwijs voor moet stem af tapu aan maatschappij. Ja, dat is een mooie waar. Ik heb verwezen denk oliemogelijkheden die ik kon in de toekomst. Dan moeten we daadwerkelijk heel veel gaan doen voor trigger de picking, voor studie, studie naar de zo toe richten. Dus dat begrijp ik best wel. Isabi voor man vinden en atakite de woko bali dat bijna naar zo'n buitenlands kader de mam hali kwijnjosu. Maar natuurlijk, mon voor kader moet technisch kader inderdaad, ICT, ja, een belangrijk onderdeel tegenwoordig ook toe. Ook wel landbouw, onderschatting. Maar zelfs kotaga hier landbouw, sanimu begint op VOJ niveau ook toe. Agrarische opleidingen. En moet start op VOJ niveau. Zeker gedachten die elibi dat je een toonvoedselschuur. En niet eens een gedachte voor toonvoedselschuur, maar hoe heb je bodem? Hoe heb je mogelijkheid? Lukumi sabi tijdens de vorige regering. Bijvoorbeeld Barbide Sangasana bij meke afspraak voor minosa van kwekis kapuya zo. Ik begrijp. Dus de zijn de hoe lafu, maar tegen het buitenland, ala de zijn ja op de maar meke opleidingen voeding. En dat moeten we gaan doen in het land. En als je kader ook je meke kader niet kon doen, dan je kan dat ook aan de wereld verkopen, om het zo te zeggen. En je kan van Cuba hidu. Bijna la konde. Je mag je Cubanen. Cubaanse artsen. Ik kan toch wel zo'n exportproduct voor die man. Ja toch? Maar deed dat je Cuba bijna naar data. Deed dat je aba opleidingen die artsen. Dat bijna niet maar pas aan Cuba no. Dus we moeten wat gaan doen, maar tenminste die eerste stappen, die geven een lichtpunt aan je tunnel. En Obrechtjanga dat en natuurlijk we ondersteunen minister daarin. Dat je pilot ja zo mag slagen. En natuurlijk dat die de mag brengen uit en passen aan waar nodig. Even dat hij de nodig te evalueren. En natuurlijk dat het mooi mag komen. Ik heb van dat agrarische richting aan die soort van. Dus die dingen zijn goed, is top. En ik kon maar niet alleen dat, maar aan werkgelegenheid. Aan die mogelijke ook door maatschappij dat investeerders, de bedrijven op mogelijkheden creëren dat de studeer af. Dat ze inderdaad een occasie vinden voor gotoon te kunnen en na maatschappij in Saudi. 5:02 en is aan de nog steeds Kintaki aan Bagiri Tapuna FM 99.7. Dan meg ook naar Tolly voor ik heb van mijn kayeng friends en family. Ding benoemingen aan Aresan. Look me samtaki mim takasani aan zo heel voorzichtig. Want vaak genoeg hoe de geneigd en ja konde ja voor Fentaki sma ondersteunen een bepaalde gedachte of fabagilika denki zo fabagilika taki zo dat de man naar de CV de voordeel aan ala de zo doen. Mi etaki de wetaka friends en family zijn. Moeten we wel eerlijk wezen. Eerlijk wezen in die zin taki.
sang den famille fu wasama di tong president of to minister mudu. Moet het zo zijn dat je deze made no mo no occasie fu die invulling los fu uno de deskundigheid te maar if de bewa abi a deskundigheid fu doen een bepaalde woken omdat den familie en milobi mensen sama takiasani mensen sama na sama di takiasani taki bijna dan te you familie ogo minister of wat don president dan sang you moet takia staff de taki dan you no mag worden benoemd aan een functie deskundig. Regels de efu dem hataki bijvoorbeeld even de vice-president dan you picking of je vrouw no mag to minister, dat is een duidelijke regel toch, maar even regel nee beperk you voor dagi voor een familielid voor directeur voor een bepaald bedrijf of een bepaald ministerie, dan bedoel ik van een familielid moet jampina voor dat je de ondanks kan de in deskundigheid, nee dat klopt niet toch. Dus we bedoelen niet omdat bijvoorbeeld naar Kees Fusomo. Maar een partijvoorzitter voor PL dat zij een vrouw nog mag worden benoemd en nu aan functie. Is dat wat we zeggen? Dan meneer keur goed meneer. Taki de man de samadis dona zo familielid demo benoemen of als zo familielid demo gizani of una vrienden of faiwani taki. Maar go vanuit taki. Nou, vanuit de partij de man het draagt deze maar voor. En als er geen wettelijke basis daarvoor is. Ja. Dan denk je aan dem de een probleem. Ik heb si familie si de finge vanga daar de die passa. De regels de. Ik heb vanuit dat bijvoorbeeld even de president. I boy no mag to minister. I begrijp me. Dan moet dat gewoon niet kunnen. Dat is vastgelegd, dat die naar regel, dat die naar wet. Maar omdat bijvoorbeeld die de president dan, ik nog mag onder directeur ergens, bij wijze van praten. En voordat die no de eigen wet naar verbiedt dat die. Nou, dat probleem toch. Het probleem is dat je met een misbruik voor Azani. En die zin dat je zoekt voor overhalen maar omdat dat je familie, omdat dat je mati en amano holiday tegen de regels die awoko egen en acht omdat dat maar lukt dat je bageli na mi mati dat me meke bageli boro aletje te asko to de ne woko fina rebo esa mamu holi anto niet omdat dat je mati dat je dat oké a mi mati yo meka mamsa of a mi bala me meka mamsa maar ilelito ara igoso. Dus apela zou je in de fout gaan. Maar alles sama wasama toch ala volwassen nou volwassen sama. Dus mine venen kaba venen correct lugu de man odi regels mino sabela desan uit het hoofd. Ik wang president Jappe mino sabi changa so to lijn familielid no mag to minister of weet ik veel, tjanga P. Asanyego, dan moet dat gewoon echt niet gebeuren. Maar even regelen dit daarvoor, dat je als een familielid worden benoemd, een directeur of een raadsadviseur of een PS, weet ik veel. En dan vind dat je elige fasande en ik bedoel van tagina onnodig we chai jugu we wan chai jugu want unoma benadeelde sama omdat een familielid van sama de hooggeplaatst enya konde want dat is ook niet correct toch. Voor dat je wan picking of wan omu of wan bala sama studeer. Als een man
vervul een bepaalde functie. Om dat inbalen of een paar weet ik veel naar minister of weet ik veel soort functie. Maar nou mag mo. Want dan names en faces. Direct naar names en faces. Dat klopt niet. Dat klopt niet. Dat vind ik niet correct. Isabi. Ik zeg binnen de spelregels. Ik heb van mij dat ik kan de directeur aan een PC. Dan ook kan dat ik. Je teke bijvoorbeeld kan die vrouw verleveren. Je begrijpt toch? je verstaat me. Dus. Dit aan de. Natuurlijk. Dat is aan voloko. Begrijp. Maar ja goed. Ik denk dat je. Wie ik is aan man. Bijvoorbeeld aan dit die. Natuurlijk. Apolitiek meluku. Maar om een voet aan niet. Men vindt dat je na aan die. Maluku en vanuit want daar invalshoek. Maar meke. Maar meke. A balans goed op. Wat ze maar schrijven, ja, je weet precies waarover de mensen het hebben. Ja, ik weet precies. Ja, één persoon kan niet zoveel functie op zich nemen. Nou, ik weet niet. Als één persoon niet zoveel functies zou aankunnen. Want vandaag aan de dag in de wereld die wij leven. Zeker in Isana, kon ik wil niet daar buiten gaan. Want ik ga vaak naar buitenland. Omdat ik lobby sana. Ik ga liever naar Apomatapo. Of me go Galibi. Isabi of me go Asidopo. Of me go Asemoisi. Isabi. Mira, meer binnenland. Maar ik bedoel, kijk. Functie, om een functie bekleed om een functie. Ik weet niet of dat zelfs een probleem is. Want bijvoorbeeld, voor mij kan je, voor ik kan je mati voor mij. Sa amana leerkracht. Dan wan pisto bij middagschool toch. Amai je les aan ochtend, amai je les aan middag en amai je les aan avond. Dan wat ga je me zeggen? Aka. Ook tot op de verschillende ministeries. Amai abi een functie. Ik OD of weet ik veel. Maar daarna zeg maar jij niet 4, 5, 6, 7 commissies. Dat kan toch? Waarom doe je akang? Niet vandaag aan de dag te de man benoemen sama jij niet toe die raden. Ik vind dat normaal. Van sama jij niet toe raden, die raden voor raden. Is toch normaal? Nou, zeg ik de commissies toch? Nou, zeg ik de commissies of heb ik het mis? Maar dat nou tegenwoordig natuurlijk alles is een hype. Zodra een regering doen zani, een hype. Look, hoe zeg je die mij potie de DC? Bijna niemand is tevreden over de DC-korps. Ik bedoel van, kan dat echt? Serieus, kan dat echt? De mij benoem raden is niet goed. De mij benoem DC-korps is niet goed. Nee, ik geloof die dingen niet. Natuurlijk bepaalde zijn kan. Taki bepaalde zijn je abien zijn jij niet pay loko taki oké, die kan je toch abem mampiki zo anders. Maar me go van taki ai niet de raden. Kijk, nooit minus doe je niet wat raad jere, want van we taki onongo taki minus doe je niet raad. Minus abi raad libi. Maar me go van nee, taki in wat raad kan je maar spet si tu taki bagi di luku no. Yuna amang di moholi alasam bij. Yuna secretaris binnen een raad of Yuna man die moet zorg ervoor dat wat de economische visie je bekijking, weet je, dat je mij verdelen woko. Isabi en je stuurt daar aan. Isabi en bij vergaderingen je geeft informatie, je deelt dat aan een raad en een raad dit besluiten. Het is naar mijn inziens geen fulltime job om het zo te zeggen.
Je begrijpt me. Dus ik zeg, die dingen zijn er. Maar we gaan het altijd hebben. Daarover moeten we eerlijk zijn. We gaan het altijd hebben dat mensen in 1, 2, 3, 4, 5 commissies zitten. Is dat moment commissie binnen overheid? Yes, vandaag de dag horen we heel veel over raden die worden benoemd, maar ontslag. En natuurlijk, we zijn met beide ogen, we loeken echt dat alles aan regering doet. Maar die commissies binnen een overheidsapparaat. Ga kijken. Mensen, maar bijvoorbeeld, een Joesweide Bos, die is bij de raadsadviseur van president. Ga naar een om een commissies doen. Go look om een commissies doen. Nou, een voorbeeld, Mickey. Ja, nu was man afkomt dat ja, maar deze man gaan anders beloofd. Het gaat niet om anders beloofd. Even, je hebt een man nodig die is op de maar capaciteit voor trekken een bepaalde ook nu binnen een bepaalde commissie. Ja. En dan je moet man van man klaar een bepaalde job hebben. Dus mine is een probleem vast. Mine is een probleem. En geloof me, schrijf het op wat ik zeg. Alla de Mike, van de kan je de man streek, curtus en alla die soort man. Mek de man kon. Dus ziet dat de man zegt, de man benoemt bepaalde man die kan een man moet de einde die voor VV-commissie die aan hem draait. En ja, misschien was mij skivi sam wet. Dan kan de wet moet die etaki tegen een job, het zijn een RVC-job of zo to job. Dan moet het zijn dat het je enige baan is. Je kan niet nog een commissie maken of weet ik veel. Maar ja, een commissie ook. Ik zeg, ik blijf erbij na deeltijd ook. Dus het moet gewoon kunnen. ABOP heeft als onervaren partij te veel functie. Eigenlijk, kem dat je netjes. Kem dat je netjes. Want eigenlijk bijna mi want taki is onzin sang asamarees kivi. Om te zeggen dat ABOP onervaren is. ABOP is niet onervaren. ABOP is gekozen omdat de man soitaki de abi ervaren. De man soitaki a deel van volk die gide aan vertrouwen. De man vertegenwoordigt de oude waardige wijze. En daaruit vloeit die mogelijke politieke functies uit. Je mag zo ervaren zijn en die mensen hebben geen vertrouwen in jou. Als partij. Dan mag je zo ervaren zijn als ik weet niet wat. Maar hij gaat om ervaren. Hij gaat op vertrouwen die dus maar heb jij niet. En die mensen vertrouwen op ABOP. En daaruit teken je vertrouwen aan zetels. En daaruit vloeien die politieke functies uit. En dat ervaar je ook. Het werkt niet andersom. Ik begrijp niet. Ja, maar als het heel ook andersom. Dus de man die denkt, laat die dingen achterwege hoor. Wat ik bedoel van. Iedereen man leg maar aan dat uit. ABOP als partij bestaat bijkans 30 jaar intussen. En voor de Madenia dingen zeker aan Nationale Assemblée al bijkans 15 jaar. Ik weet niet, als je zo iemand echt onervaren of zo'n partij nog onervaren gaat noemen. Mino denk ik. Anders dan leef jij in een andere wereld. Maar goed, make ons kooi door. Iemand zegt hier, ze vindt mijn argumentatie over meerdere functies te zwak. Nou, dat is wat jij vindt, maar ik vind het niet zwak. Ik zeg, iemand kan meerdere functies bekleden toch? Omdat na deeltijdsfunctie.
En een voltijdse functie toch. Inoma bekleed toen ministerfunctie. Omdat na voltijdse functie. Maar waarom zou ik niet in commissie Wintiwai kunnen zitten en ook in commissie para? Die moet lukken taki de problemen voor Wintiwai en lukken de problemen voor para. Waarom zou ik niet in die twee commissies kunnen zitten? Waarom niet? Het zijn deeltijds toch? En daarom ook, ik geef een voorbeeld voor je vrouw die egi les deeltijd. Anos don, ano abi, klasse, ik heb ook best abi vroeger, takas maar is don van 8 uur tot 1 uur op een bepaalde school. Maar hij gi Engels, tap IMEO, en dan hij gi Gym, tap HAVO. In de middag toch? Maar hij gi les dape. Is toch meerdere? Nou, omdat die leerkracht deeltijd is ingedeeld. En dat precies dat mee bedoelen aan de commissies, aan de RVC. Maar ja, goed, Kolibi. Atori. Ja, als je het zwak vindt, dan zeg je het zo hoe jij het vindt. Maar ik vind dat dat sterk genoeg is. Want de functie naar deeltijdfunctie. Mirabel de voorstander voor een directeur of een minister. Gotekete een directeurfunctie. Of gotekete een ministerfunctie. Weet je. We hebben periode gekend bij een minister. Maar je hebt je trek. Tenminste politieke verantwoordelijkheid voor een bepaalde ministerie. Die neemt op 2, 3, 4, 5 maanden toch. Maar ja, goed. Go Olibabis dat hij natuurlijk allemaal bij mij in Bagilia bifjeng. En zienswijze en natuurlijk we respecteren die zienswijze ook toe. Dus dan een relatie voor Frankrijk en Asana konde eigenlijk ik ataki Nederland ook toe. Dan om een man bij etaki aan een vicepresidentschap voor Ronnie Brunswijk. Dan dat een probleem zou zijn voor die band tussen beide landen. Maar ik breed dat je de waarheid tide onder een artikel. Make me look even. Een artikel Frankrijk bekoelt relatie met Suriname niet. Ja, Frankrijk bekoelt relatie met Suriname niet. Dan ik breed dat die ambassadeur die duidelijkheid daarover. Omdat mi beta ngena bigi kaba en o me ma be sen speel taping ik dat die moeder een probleem ik sanang o worden geïsoleerd want dat ook mopo voor een president die no be abi goede relatie aan het buitenland en nu naar een vicepresident aan alle de soort van die de ma beta. Maar mi beta yo dat kijk in maart het was hou met een goede 20 of 21 maart dan Antoine Joly ik ambassadeur voor Frankrijk dan amang actie of verzoek voor Gotaki aan een voorzitter voor Abob toen der tijd. En toen al met tijd, je kijk, wanga mogen tijd ik Frankrijk en niet alleen ambassadeur voor Frankrijk toen bij een bezoek naar Ronnie Brunswijk. Maar dat natuurlijk. Mi beta hegi toen ook toetaki. Ano zomaar de ambassadeur doen. De mij ziet taki Ronnie Brunswijk na wafu de belangrijke politicus. Aini sana konde. Je begrijpt me. Volgens mij een ambassadeur voor India heeft een beetje een bezoek toen. Na voorzitter. Abob. Nu vicepresident. En toen de man de Ger abaya Ronnie Brunswijk no mag toon vicepresident dan weet ik veel. Met de hele man dacht je, nee, Loco, dat mag geen probleem zijn en dat gaat ook geen probleem zijn. Maar de wilde verhalen voor een ambassadeur tanken die de Aini ik lezen onder het artikel Frankrijk bekoelt de relatie met Suriname niet. En toen was Joly taki de man de bezig voor Loco op beleidsniveau, de man nog defu per bal tap persoon. En voor ons allemaal bien sani, ja, dat is 100.000.
Maar man na vertegenwoordiger van naties aan konde als vicepresident en die respecteert dat hij. En Gideon als Frankrijk, als ambassadeur persoonlijk ook toe, een goede relatie aan Asana konde, dat moet worden voorgezet. Een bijdrage voor lever naar affectie voor de overschrijdende criminaliteitsvormen. Een goede grensbewaking tussen beide landen. Die dingen interesseren. En dan dat die ambassadeur taki eindige gesprekken aan een ware tijd. En mi breed dat de man taki dus aan zelfs Nederland sevi. En de man aan Gideon. De man ik kijk uit naar een verbeterde samenwerking tussen Sana Konde en Nederland. En zelfs nono kaba de man de sofara doe aan toe zeggen vanuit beide landen dat op korte termijn op het hoogste diplomatieke niveau de man of de aini elkaar konde. Je hebt bepaalde politicus in Nederland is een speelt op wat mogelijk is visumsvrij reizen tussen Nederland en Asana. Want we hebben bijkans volgens mij 300.000, 400.000 Surinamers in Nederland. Je begrijpt. Dus maar abong te desaniazo Ecuador Giden Samadi bij Libya in de one. En tot dusver Uzitagi Mazaroni Brunswijk dat op een waardige wijze samen aan het Chan. De man probeert voor Chaya Konde. Probeert voor stel zaken op orde. En vandaar altijd hem daar mee roep op voor uw ondersteuning. En ja, de man dat alles wat goed gaat, praat bagili goed. Nee, is niet waar. Wat fout is fout. Nee, wanneer ik een bepaalde zienswijze geef, aba azaak dan fout, of dat me praat goed. Nee. Je begrijpt me. Dus maar ik ben blij aan een artikel. Zang, Masa Jolie, tanki eindige gesprekken aan de ware tijd. Me begrijpen, maar heb je het een jali ongeveer in Sana Konde. Sang, ama Odin, ik ambassadeur. Natuurlijk, ama gi aan taki abredi. Anga apistoli fu deskalian dat deskalian di janya liba e woko dat die wa einde kwanding. En natuurlijk ik van die minister David Abiyamo voor bekoyaso ama sekere ki minta ki bagili skalian boy esabi dus dan dat je gewoon boen gevoel dat no boen ja milieu maar twee ook toe de sama jeta in de gebieden. Je begrijpt. En die zijn nou wasani die ook toe binnen een relatie sana konde Frankrijk. Dat een belangrijk punt ook toe. Voor vet die skalian einya liba. Natuurlijk hoe sabia adenki voor de fancy maar de manier la voor aan skalia san natuurlijk sana be abiwa hita houding. Die houding moet gaan veranderen. Want als we begrijpen dat boenvoer voor de vergunningen die verleen dat de lopen af. Ik heb alweer je 2021. Dan moet die definitieve einde komen ja. Voor awoken voor de skaliang einya liba. En ambassadeur dat je de saniaso na sandi abi in aandacht en a focus de meer op beleid. En de man ja persoon zijn voor dat je ik heb de man be jombe dat je de saniang adisi dat die begrijpt. En met je kaba if ambassadeur se fi pu botogo. Dus de sani de man itaki we ja de sani. We zijn de wandelgangen. Je begrijpt? Iedereen die dat je Trump ambassadeur bij ook zeggen ananga bijvoorbeeld Bin Laden. Nou toch. Begrijp? Maar ambassadeur zei Vipu Botogo, dat was in maart. En mi breedi taki. Amang taki disi. En dat het duidelijk is. Gizana konde. Dat Sana konde algon tapu de oppo. Gisana konde onder leiding voor Chandrika Persat Santoki Angaron in Brunswijk. Europa oppo, ook toe de taalwerelddelen de oppo voor de Maluku, de verschillende mogelijkheden voor woko samen. Aini agon tapu jude, want vandaag aan de dag is de wereld zo klein geworden. Isabi, en natuurlijk moeten we elkaar ondersteunen. Om Luku
de verschillende samenwerkingsvormen. De samenwerkingsvormen die voor ondersteunen elkaar. Natuurlijk, alle basis die zijn ook. Hoe moet je win-win situatie nou? Maar nee, kom merk je hoe kon je uit mo. Isabi? Een win-win situatie, dat moet je altijd. En het belang voor zijn moet altijd vooropgesteld worden. Dat is important binnen die samenwerkingen die we moeten aangaan. Isabi, de afgelopen jaren die passen natuurlijk hebben we niet echt gekeken richting Europa. Natuurlijk zeg ik, we moeten ook niet alleen naar Europa kijken. De wereld is groot. De wereld, ik had aquí a bala boom. O maluku wenana se. Ja, bigan koneke India, Brazilië zijn grote mogendheden. Ik had dat ding. Isabi, natuurlijk China, Japan, wanga China iwoko zwaar ka. Maar natuurlijk, mitaki uma brede focus. Je ziet, we moeten focus alleen op Europa of alleen op China. Weet je, maar we focus moet bala. Natuurlijk, belangrijk wat voorop moet staan na belang voor zana konde aini ibi samenwerking die ibi samenwerking die mukong en die de me denk dat je daar bon dat je u concentreren goed daarop voor zorgen dat je op uw voordeel uit den pisitolide. Mi be obela is maar voor hoe heet dat? Tamaling maar tamadan akabitjo kwam mi angen dat je even kort. Tamada akabiten voor tamalio kwam in begrijp deze maar bi want to problema pe na stroomprobleem wata probleem de leerkrachten moet go bijanda bakamiet dat je abi probleem na shanda. Volgens mij me sabi a vorig jaar ageu betaki aan leerkrachten van de passie voor de CFA be boom. Obe atoli die na se fuk tamaling ook to mi denki. Die Brunswijk ke ondernemer be go fu se ka passie ja deze ke in Japansa be tapwing. Dus mi denki taki radesande waarschijnlijk a kabiteng be wani meke oye en tama dan mi denki taki do amenya studio voor Ukataki over het een en andere aba tamaling en natuurlijk anai konfutaki voor soso katakia dan we bibi taki ga lanti sa make move zeker go miti asko de leerkrachten die nemen janda dan stroom no de dan de no man bij wan voor botu se fi pocha in wan kasi begrijp ik leerkracht via fika kan wa mo bete tampezi fi fu gwanda be na yotaki fu samaide tawa otaki no na fu samaide ne monya igo woko maar hoe dan ook belangrijk iemand vinden wan piki libi imajana dan itaki aya ishuti mi janya natuur ma ya bi fire ya bi bombu kindingi wata isabi dan ye janga pizi na pezi ma be na inomu go so de bakadina da ye dai mataki ye fe da mudo eshesi dan gide piki lesa ngabunto gide piki lesa ngapisi dus tamara wotaki anga akabiten fu tamaling over het een en ander. Dan wiki donderdag, if alasani boom, even afspraak voor mij nog verschuif. Dan heb je minister voor Handel en Industrie. Ik denk dat wiki donderdag de man tegen mij. Dan minister Walden moet op bezoek. Dat wordt taki de sama jabi den esi de prijs zijn niet de wenki daar. Minister Kakoju fini uitleg hoe en wat. Va economische controledienst kan je samen gaan de bestuurdiensten moet de woko isabi dus ala de tolide wotaki aan minister eventueel ook toe maar zo'n beetje hoe make one afspraak kaba gita wiki voor de woko dan iemand se kai sevi teke positie voor jabi vragen die aan minister dat je mag stellen de vragen die ook toe denk ik even alles aan boom dan het wiki voor de woko de minister de ami op bezoek. Meke SD mi luku mi takas aan SD en mi sabi
Fossi kan de want u maka bel 48587. Want we staki a systeem voor een app nooit ding zo bong. Dus ja, maar natuurlijk, hoe de berichten de visie te zetten. Jo, kwai niet dan, hoe de. Ai. Dus maar, make me gonna atoli. Wat is de mitaga atoli even? Ja, we zitten dicht bij 3 uur. Atoli voor. Verreken. Atoli voor. Doe voor een bedrijf die Celide Zani of doe een project aan EBS. En dan de man van het aki me praat zijn goed bakken. Maar meneer praat zijn goed. Want soms te aliki uno me doet een bepaalde bedoeling. Maar me aliki. Want Curtis Hofwijks amako uit een ingezonde artikel die avancende Gora Star News en amai schievi schaamteloos en partijdig. Dat na kop voor een stuk voor Curtis. En Curtis, ik heb al sabi volgens mij, ama wan voor de indieners die kaya klacht godin in Abasibilo na een openbaar ministerie. En natuurlijk is de Mitaka-Toliazo en ja Nationale Assemblée de vice-president want dan Jogi na assist de ma actie stelvragen aba Atolia. En dan een vice-president tegen informatie kon. Je begrijpt? Over fasaka waka en mitaka tolies desaire mekem taki onan misap taki de man oteka sani fu fingi go tapa hope fu vice-presidente accommodeer sama vice-president zette kartelvorming anga sama misap taki de man gooi den san tapu a hope de. En dat hij leest een artikel van Manja Schievi schaamteloos en partijdig. De actie waarover Curtis abiem precies. Omdat een vice-president die de actie vraagt aan Tolia. Dan adu informatie, adu navraag. Vraag informatie op via een minister voor Natuurlijke Hulpbronnen naar een energiebedrijf in Suriname. En natuurlijk de man de vrij alle burgerie de vrij voor doen aangifte van de man doen. Dat hij mogelijk corruptie vindt plaats. En de man doet aangifte. Maar hij doet aangifte. Ik ga doen aangifte mooi netjes. Maar aangifte die je doet. En voor dat mogelijk als aan de mogelijk dat je twijfel over Sampasa natuurlijk onderzoek moet komen. Je gaat vanuit dat je een zekere basis voor bewijs. Voor dat je noemenswaardigheden vinden plaats, de benadeel aan staat. En je dat je aan kartelvorming ook toe. Maar per bewijs voor een kartelvorming de. Isabi, per bewijs daartoe de. Je taki ook toe dat je de man bevoordeel aan bedrijf. Aan RVC, aan bedrijf zet chucha. En dat is aan de nasan, die kai aan nieuwe hoop. En een vice-president kon. En hij legt uit dat je, logo,
Tewi eke burgers etaki sante chaisa natuurlijk i mag godui kagi vrij. En dan te i godui kagi dan dit aki dui kagi mooi. Maar te you e begin taki man sete kartel vormen afesi dan ja bi bewijs of i criminaliseer de sama de kaba en dat i afise president roep op daki meke uno do dati en hij ke fakut na suancha e taki eke vice president anga jogi taki de man de kwaadwillig bezig kan taki hoe de kwaadwillig bezig maar wanneer je gaat praten taki RVC anga bedrijf zit de kartel. Dan aletje kede maar omzeil alle ding instructies voor de verschillende afdelingen. Maar een vicepresident weer spreekt dat hij en alweer legt. Als zoiets dat hij lukt, het ligt niet alleen aan die RVC en het bedrijf. Die verschillende afdelingen. Anders dan laat de man naar hier bedrijf voelen. Ja toch? Dan hier bedrijf niet omkijken. En dat is een vicepresident die probeert vleggen. Maar dat stuit niet dat je onderzoek moet komen. Onderzoek mag komen, maar van procedure die meke abeslessen kan je op een bedrijf. Dat is vicepresident zo en dat niet leg uit is de. Want dan is dat je de soort van jou kon aan de zo toe zijn ja zo. Je begrijpt? En de vicepresident legt duidelijk uit dat je lukt van een ID-afdelingen de. Alla de magi goedkeuren taki, sang oliebes taki, afasi van de magi aan, sa de mau leveren en zo. En dat is goed. En wanneer RVC dat besluit onder steun van die directie om met AOE mekara sang oliebes, Sibilo, sorry. Ik begrijp. Dan ino kan contacti taki. Taki is schaamteloos en Jogi is partijdig of weet ik veel. Nee, maar die feiten liggen daar toch? Die feiten liggen daar. Nou, bedrijf tegen besluit de afdelingen. Keur dat die goed toch? En dan hebben we dat die pleidooi holie. En ja, voordeel voor de mogelijke schuldigen. Wel, die mannen zijn ook niet schuldig, maar als die mannen niet schuldig zijn, dan je zegt even nog katjaya, want je hebt een kruisig de man. En dan dat je vicepresident, dat je gaat doen beklacht, maar je beklacht doen. Even maar stoon met cijfers aan dat je, die dingen konden goedkoper ingekocht worden, dan doe je dat. Maar je sabi aini, een reeks van aanklacht, sadema soi, efu, iman, bewijs dat je na kartel de man zitten, om het zo te zeggen. Voor benade hier staat. Want dat hij de maar verkoopt toch? Dat hij de maar verkoopt. Maar ik geef vicepresident doe legging. Dat hij meke uno doe dat hij via go doe kagi. Maar luku ja, als je de pampila, dan zeg je voorzitter bij dat je dat niet ziet zo vara. Alla de afdelingen die goedkeuring. Na onderdruk de man die goedkeuring. We vragen eens even af naar onderdruk de magie goedkeuring. Vicepresident op een gegeven moment tapoe, prijs bekamo goedkoop of weet ik veel. Dat weet hij ook niet. Maar weer over een proces die vindt plaats. Een proces die vindt plaats, wordt wel correct toch? Correct in die zin dat je alle afdelingen die de zienswijze, alle man doet en sani. Die goedkeuring en de magwanga bedrijf aan niet zie. Dus van als je komt en je zegt dat je schaamteloos en partijdig is, dan denk ik dat je gewoon met andere zaken bezig bent. Namo Iwani vlakasa. Maar laat het voor PG met PG onderzoek. Eenmaal die zaak in. Maar no die pleidooi die man die mogelijk de schuldig. Niemand heeft dat gedaan. De vicepresident heeft alleen getoond dat te wordt taki we ki de male check voor mij taki. Te taki e ki afo imu genwata. Want dan kunnen we alle afdelingshoofden of de man die teken. Dat zeep alla de man de mee. Dan moeten we niet alleen praten over en die Rusland en een directeur voor Sibilo.
je criminaliseert de maar ja, even alles aan waga correct, aan besteding hoe lang aan bedrijven, alle de afdeling kiezen den sani. Minus van de kan je sani bestek, of weet ik veel. En dan mag je goedkeuren toch? Dat heeft vice-president Ronnie Brunswijk gezegd. En Jogi ondersteunen, maar en mijzelf ondersteuning. Want dat is duidelijk aan die als een beta gas aan het mino, dat je onderzoek no mu kwa sanctie bilo aan weet ik veel. Ja, onderzoek mu konde, maar die go do de kagi, die de maar side, de maar do de kagi. Je begrijpt? Dan ben ik bij geen onderzoeking. Mi actia minister ja zo toe, minister taki aye ala de geluiden dit toe. Maar als ik moet onderzoek voor luku inderdaad even a overeenkomst de 1. A wakaboom. 2. Ubeka baie mo goedkoper. En als nu blijkt dat een bedrijf in haar geheel en alle de afdelingen die goedkeuren naar azienswijze voor Sibilo en naar Fasifade maar presenteert deze aan niet. Dat bedoel ik van. Ja, daarvoor. Daarvoor go criminaliseren de man ebige bali zonder dat ook toe. PG doet onderzoek of rechter doet uitspraak daarover. En dat is hoe aan vice-president zijn. Maar nou, de man obige dat je schaamteloos aan een partij dat gaan weet ik veel. Dus mi denk dat je alleen je sambe taki voor de commissie ani. En dat taki no mag taki. U mag, u de vrij. Maar u moet kleazani netjes uit. U moet kleazani netjes uit ook toe. U no me puwa bosoko wang dat we fika abugu. De netjes fumasi alasani en sabi alasan precies. En nou tja zaak san verkeerd. Maar nu kan ik de mannen die belang voor samenleving. Terwijl die mannen hebben die overeenkomst gesloten. En de vice-president gaat lukken en een presentering. De man actie vraag. En vice-president na notje kibi. Ama die precies vast aan waka. Natuurlijk over cijfers dat de man kon die uitslag. Er moet een degelijk onderzoek gedaan worden voor zich. Dat je even inderdaad de Zambika bij mogen goedkoper in. Daarvoor is een ander onderzoek. Maar we gaan eerst kijken naar het proces wanneer je beschuldigd wordt. Want dat je maar zit kartel en terwijl bedrijven bij mo voldoen aan de voorwaarden. Dan allemaal lukken de regels of je nakita manpoe. Maar en voel aan de duidelijk dat je alle de bedrijven kiezen naar dezelfde occasie voor bij doen mee. En uiteindelijk denk verschillende managers voor de afdelingen die goedkeuren naar Sassibilo bij bied aan. Dan kan je niet zeggen dat ze partijdig zijn en schaamteloos. A vice-president die duidelijk aan mi vindt dat hij de man a constant de bezig aan zogenaamde bijna want dat hij de jumbo die volksbelang maar de man de bezig gecriminaliseerd maar zomaar. Want dan anya masa ya mai dat hij im luku maar die sponsor partij aan die dat hij dus ik weet niet hoor maar soms tere mai dat hij bepaalde zaken mi vindt dat hij iemand kwam aan bewijs toch? Ja toch iemand kwam aan bewijs dat je wama sponsor wama en dan mij paya maar terug gaan weet ik veel om nonsens de mij dat je mag die kritiek, je mag keizer dingen die niet kloppen, die niet juist zijn, die een beetje verdacht lijken, die normaal door de beugel waar benadeling van de staat heeft plaatsgevonden volgens jou, mag je aankaarten bij de procureur-generaal leggen. Dat alles mag. Maar nu denk ik dat je ume soifinga constant guazama fugo leg uit taki asma janga asma de hori asma janga asma de mati omdat hij hegemonie ondergrond en Suriname Taiwan sabi yu libi sana konde na statim gwaliki libi want dan uye ke sana ma soms sabi yu alibi fu an tawa mo egi libi en soms weet je van alles. Die we gooien tap stati, die we taki, fasan waka fasan de. Maar ik denk dat de vice-president is, hoe heet dat? Dinsdag heel duidelijk geweest wat Akesia zo betreft. Dan maak je duidelijk aan van Akees dong. En dan minoven taki, ome gotapa afutia zo door.
En ook toe vanwege het feit dat je als een dong APG kabara wat betreft apisi voor a financiële aan. Dan denk ik dat het goed is dat PG kiest alle ruimte. Maar wat betreft het proces van aanbesteding vinden plaats aan dan. Dat is nog verkeerd. Want Curtis vindt dat hij heeft niet over aanbesteding gesproken. Nee, hij hebt niet over aanbesteding gesproken. Maar je hebt wel gesproken dat de man zit in kartel. De man zit in ondergrond en de man bevoordeelt. Sibilo fu fenya woko terwijl Sibilo no ben fenya woko. Dan aanbesteding toli takito. Dat is toch een keer. Maar ja, goed. Belangrijk, VP is duidelijk geweest en Jogi ondersteunt aan vicepresident en niet dat hij, omdat het duidelijk is aangegeven dat het niet alleen iets is van de RVC en Sibilo, Ekedema zitten ondergrond, maar dat die verschillende afdelingen erbij waren, de verschillende bedrijven kiezen aan occasie ook te voeren doen mee en dan tekenen we besluit op grond daarvan. Kinta kan bagi di hallo. Hallo school i de live. Yeah, no. Bagili. Te wa umanga wa mailibita. Yeah. Jalibi na igo. Tanya pasa. Masolanga jalibi biki go. Da yeta ki aya uman koloyen. A uman koloyama. We fa uman koloyi da meke mo du fi koloyi tu. Makanyama wanyo uma koloyento. We no masa meke nta kanya bagili. And that no di chananga. We pay fransa ke woko. A men problem des mai ne che kwa pesi. Ma di asina dinde jape anga pauta be jape takitani. Arastak de bereta. If you pentaki au man koloimi. Ujali biego, jali biego uma be kolomi jali biego no ni uma koloimi. Bala meke mo tu fi koloi tu ye. Bagili te kwa shiti de ma otaki. Alafa si otaki doet. Oké, goed. We zijn dicht bij 3 uur. Ja, programma Kintaki Angabagili live tapa 99.7. Hallo, iedereen live. I go Fente, no? Ai, Hallo. ai na Fente. Ai. Maar als het verandert, zo man. No, soliti evident nog gezelschap ja bij Vermont toch. Oh, oké, op die manier. Dat begrijp je. Want verleden mi ben tegi, die me tegi tak luku mi danga want tusma want tu bijis man. Alas map app on alas man bel, ang alas man tak na radio. Da wan woman say bel fa para ite tak say den trasman man bel. Ama saba a leeftijd klas of niet. Mina 70 jaar me dera. Dus in berikken tak mawa hier trak gezelschap. En alles maar sap 70 jaar maar heb aan bel. Of wat dekatief bel. Dus tak me kan maar para ore mo fo. Mina bon tak zijn zo melang. Maar mi lop 5 ija. Ja, maar daar ano ben je contact batori bakato. Nee, maar me kan maar sap tak me kan maar reageer tapus ma. Ja, oké. Maar dan gitori Mr. Fente. Bagali over a sanfu a bus toch? Mi feni de man moest begin draai one pilot. Begin, voor je score begin, make de man begin rij of 100 bus begin rij. Dan weet je de man commenten toch. Want we kunnen even 1 oktober ook begin. Dat is probleem, dat we nog maar herstellen morgen toch. Dus minister, if je Archie, look one fasi voor me one pilot begin. Mek begin 100 bus rij. Dat verschillende route, mek look faigo. Dat to luku fego dat je op je merk bepaalde problemen optocht. Want mijn actie misreef, suma ook handhaaf. Scouten ook aan handhaaf. De man moest beginnen order een bepaalde groep. Of beginnen installeren een groep. Of een groep buitengewoon agent. Maar ik denk, de man heeft TCD op want to controleurs toch, of niet? Maar de man zwakkie. De man zwakkie. A optreden. Luku no. A optreden of de man na trafasi. Maar a COVID-protocol, zei de man, mi vindt dat die minister moest begin met de protocollen bekend. Zij de minister neemt met de protocollen bekend. Dat is maar kan begin hoor rekening. En of dat 1 oktober of 1 week voor dat die daar begin jaren de protocol. Ko begin artiest naar den protocol. Dan we begin go naar den taputok. En af dit dat 1 oktober alles aan of voor 2-3 dagen voor de man begin rij. Dan we zien den probleem. En suma ocha de man go voor. Skoutu in okaliba uroko die skoutu kan kon te skoutu moest tree op. Maar je kan die scouten houden, dat is een scouten luku, if den best wel op 12 maar dan 13 maar. En mi kan tegen bagri, de man begin met den al toestand die ze of de onoverslekt, met de man begin voor de minder storu.
de mindere storu de man begin poru, want de man make misbruik, fast buschauffeur de. Luko, de bus tek 25 maar, dan de bus tek, de man pot aan mindere storu, dan make de bus broko zo snel, omdat de bus overval toen zie. De bus luko, bagri, de staatsolibus sang abi ook toe a capaciteit sa den bus rij. No af den aba mindere storu, omdat den bus ne kan a mindere storu, na pot de mai ko pot a mindere storu, fu belasta bus na a fen moro passagiers. Maar no bung ai broka bus moro, omdat a bus overval. Dan mek den bus broko moro snel. Omdat die a capaciteit voor den bus na 22 kan a 25. Maar je ziet mij pot 32 kan a 34 maar. Dus mek lanti begin mek de man pura mindere storu, mek de man begin pot a protocol bekend, mek unu zou rea bus dadelijk, mek u sanga sang de van nodu. En de handhavers voor a wet, a protocol, moest de wan heel trasot man, en om de skoutu. Skoutu de tere man tree op, voor pura man tap alleen. Dat skoutu, dat me want taki bagri. Oké, goed, nou, je redt dat die Mr. Venter. Thank you. Yes. Oké, nooit meer best op tak na pot de mai pot ding stoel voor de minibus. Voor de bus. De mini stoel dan. Mi bedenk je altijd de bus kwam aan de jong. Maar ja, goed. Nou, je dat die natuurlijk als aan van protocol. Inderdaad, dat moet bekend. Dat moet heel duidelijk. Maar ja. Kan je er maar een bereik overeenstemming voorzien? 1, 2, midden 1 stak je een soort pilot bemudai. Want daar kan je zien, inderdaad, in je praktijk, van minister Itakitaki, wat een protocol betreft. Bijna alle de protocol, de zo goed als klaar kan, maar aan handhaving voeding. De sama sevi bijvoorbeeld, een busman, au holing, au zie erop toe, maar daarna sa controle op een busman. Die dingen moeten wel in place zijn. Bakata utaki voor een protocol, dat je protocol na zo. En inderdaad, dat je op een protocol de bekend na samenleving of misschien kenbaar kan de. En natuurlijk, suggesties kan ik altijd vanuit de samenleving eten. Weet je, dan heb je ook die ruimte waar je eventuele wijziging kan aanbrengen. Natuurlijk, meer vanuit naar deskundigen, ook naar de protocollen. Isabi, het zal niet altijd slecht zijn, maar we krijgen ook mooie ideetjes vanuit de samenleving. Dus kan je dat die op boemvoer, overheid, deling, samenleving en natuurlijk wat hij zegt dat hij een pilot kan daar ook toevoegen. Luko fa asanyego aan de bussen en ja openbaar vervoer. Oké, die zie ik maar denk je met de telefoontjes mooi of naar mijn holle alleen bezet. Nee, ik versta zijn ze meer dus even. Kind ik aan bagli hallo? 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 Oké, nee. Die zien hij lukt. Oké, dat was eruit af, want we hebben alleen bezet. Maar die judo intussen, dan was eruit af. Er is kop 3 uur in Suriname. En Tamara Udiaso baka ang wanyong aflevering voor Kintaki ang bagili. Tili baka na wabia herhalen voor Gongo Saboto ATV 20.4 en natuurlijk Tama Elvuyum Mate wabia herhalen voor aflevering zo ATV. Ja? Chai Sevileti, lockdown de nog steeds en navigate Tama. Dan lockdown weekend ego in. Natuurlijk is niet al te makkelijk gi ala sama. Maar suku fu baie ke fa weta ke bayi furage di abi van odu van weekend. Fu abi ausu kan de na tu paki di paki be alleen bay. Want dan yang sata sonde. En eventueel monde direct. Want dan a monde manting a lockdown e opo. Dus abele di yo bay of na bolo yo bay fu bakaki de picking isabi. Na vegete holi dat jij dit dat lockdown e kong. Fu luku eva in yo susayabi. Sabta ki natuurlijk amoni na ide altijd. Maar luku sa isa butu fu pasa weekend. Bika adeso kaba.
na fu egi boom a regering etike a besluit. Eke van wesi kaba cijfer is zo eke a aantal besmettingen in minder. Meke u bibi hopu taki na bunse wego. En dan meke u teati meke u tang ondersteund door meke u tang holiware maatregelen ete. Meke u vende a bunse. Bika natuurlijk alamai vieng te u ejanya lockdown taman de bouwman voor mij wani gwa oko de banai mango en ook toe de taman je doet de taanwerkzaamheden. Maar na vergeten me gia reminder de dat i de voorbereid aan het jou Sudan san no devi boli ofu ifukafu ansani. Dus daar ja ni kuku luku even luku za toch ja van hoe doet het voorbij voor passa a weekend. Ja? Utek wan shuti fare kaeng deigo mo fawe min feliciteer Diamante want dan piki man jarig tide en natuurlijk we begilang alibi jeng en dat ook toe mag worden wansane maatschappij. Goed, tetama aan een brand new aflevering voor Kintaki anga bagiri. Ja? Tetama 2 na 3 Associé Radio 99.7 en mooi zijn dit op TV toe. Maar dan tapu 20.4. Kintaki angabagi. Kintaki dei kataki direct jere. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Economo pouco.